Niet in gezelschap dat mij past, herhaalde zij langzaam. Mag ik u herinneren dat ik mij in het huis van mijn oom en tante bevind? Dat weet ik, maar uw oom en tante schijnen mensen te zien in wier kring u niet behoort. U is hier natuurlijk met goedvinden van uw andere familie. Zij begon te sidderen over haar gehele lichaam en haar ogen zagen hem met al den hoogmoed aan dien zij op dit ogenblik wist te verzamelen. Mag ik u vragen, meneer Sinclair, waaruit u het recht put mij een verhoor te laten ondergaan? Ik dacht dat ik vrij was om te doen en te laten wat ik verkoos en ik ben oud genoeg mijn kennissen te kiezen zonder toestemming van wie ook, nog van mijn andere familie, nog van u. Haar toon was als een naald zo vlijmend. Zij wilde zich omwenden. Hij vatte haar hand. Zij trok die aanstonds terug. Ik bid u, blijf nog een ogenblik. Vergeef me als ik u gekrenkt heb. Ik heb dat niet willen doen. Maar ik stel in uw belang. Ik had veel van Vincent over u gehoord. Ik kende u voordat ik u gezien had. Ik beschouwde u enigszins als, laat me zeggen, als een onbekend zusje, zoals ik Vincent als mijn broeder beschouwde. En ik vind u hier tussen mensen. Ik dank u voor uw goede bedoeling, hernam zij koud als ijs. Maar wil uw broederlijke belangstelling voortaan, maar wil uw broederlijke belangstelling voortaan op gepaste wijze uiten? U kende mij voordat u mij gezien had. C'est possible. Ik ken u sedert een week en ik begrijp niet hoe u mij durft toespreken alsof u over mij te waken had. Ik ben u verplicht voor uw goede zorg, maar heb die niet nodig. Hij maakte een ongeduldig gebaar en hield haar nogmaals tegen. Zij sidderde nog van woede, maar toch bleef zij. Ik verzoek u vriendelijk, wees nu niet boos, hernam hij gemoedelijk. Het is mogelijk dat ik wat vrijmoedig gesproken heb. Maar u, vindt u zelf dat u hier in gezelschap is dat u past? De kennissen van mijn oom en tante kunnen ook de mijne zijn, meen ik. In alle gevallen is het een zaak waarmee u niet heeft te bemoeien. Waarom verbiedt u mij belang in u te stellen? Omdat u aanmatigend is,